De lezingen in Galerie De Ouverture staan allemaal in het teken van het project Nieuw Babylon 3. Wat is Nieuw Babylon 3? Nieuw Babylon 3 is een hernieuwde manier van nadenken over hoe onze streek, West-Vlaanderen, er over 50 jaar gaat uitzien. U bent welkom. Oké, bestuur. We zitten in een situatie in Zeeuws-Vlaanderen dat we demografische ontwikkelingen leiden tot allerlei zaken, ontvolking, soms verkrotting. En dat zijn perspectieven, dan kunnen we zeggen, nou dat lossen we wel op. In 2050 zijn we hier minimaal met 25% minder mensen en misschien zelfs met nog minder. Dat is een doemscenario, maar dat lossen we bestuurlijk wel op. We krijgen wereldwijd, maar ook in Nederland, hebben we te maken met die verdeling arm-rijk. Leidt tot enorme tegenstelling. Mensen zijn grandioos gefrustreerd omdat ze niet mee hebben kunnen doen aan de verdeling van de welvaart. Dat is in heel veel werelddelen zo, hoewel Afrika behoorlijk is vooruitgegaan. Er zijn nog steeds enorme tegenstellingen tussen arm en rijk. En dat leidt tot veel spanning, die bestuurlijk niet wordt opgelost op dit moment. De vervuiling en uitputting van grondstof is een enorm probleem. Weten we hebben een klimaatconferentie, maar dat duurt toch heel erg lang eer we dat hebben opgelost. In 2050 moet dat het geval zijn geworden, anders dan hebben we een groot probleem. Maatschappelijke onvrede ontlaat zich op allerlei manieren. Hier doen we het nog net niet met vuur. Het vuur van de tegenstelling in de maatschappij is enorm en de onvrede lijkt in lange tijd niet zo groot geweest. Ik zeg lijkt, want we hebben meer tijden gekend en misschien is het minder erg dan we denken, maar als we er middenin zitten lijkt het wel heel erg. Tegelijkertijd kunnen we ons ogen niet voor sluiten. In 2050 echter gaan we ervan uit, en ik verzin dat niet, maar ik heb mijn literatuuronderzoek gedaan en ik heb de stukken van de stakeholders gelezen, dat de situatie is gestabiliseerd. De politieke crisis in 2050 is voorbij, er is een nieuwe balans. Hoe die er ook uit zal zien. Ze zeggen bijvoorbeeld China en India zullen de grootste economieën zijn. Rusland is een dorp waarin drank en ouderen domineren. Poetin is al lang dood en vergeten. En zo zijn er tal van dingen, want we praten over 35 jaar. Dat is een enorme tijd. Vergelijk nu met 1980, hoe groot die verschillen waren. En het verschil tussen 1980 en nu is groot, maar het verschil tussen 2016, 17 en 2050 is nog veel groter. Omdat de ontwikkelingen immers veel sneller gaan. Wat hebben we in 2050? Dat is de context voor bestuur. We hebben duurzame energie. We weten hoe we op een slimme, verstandige manier energie moeten opwekken. Dat doen we heel veel, en het heeft bestuurlijke consequenties, ook decentraal. Dit is dan een plaatje van op de Noordzee, buiten de horizon, zodat de toeristen hier op de dijk nog steeds kunnen genieten en op het strand ook. Maar het zal steeds meer ook door burgercoöperaties gebeuren, decentraal. Dat is een grote dreiging voor de Eneco en de Delta, maar de Delta wordt al bedreigd. Maar dat zal in toenemende mate het geval zijn, zeker in 2050. We hebben nieuwe transportmiddelen. Een van de grootste vervuilers is de luchtvaart. En er zijn wetenschappers en technologen die denken dat we in 2050 zelfs op zonne-energie kunnen vliegen. Ik denk dan, ik moet het nog zien, maar tegelijkertijd, toen ik jongetje was en met Lego en Meccano speelde, wist ik niet dat ik ooit met grote verf een mobiele telefoon zou manipuleren. Dus denk niet dat er niks kan, er kan vaak veel meer dan je denkt. We krijgen stamceltherapie en dat betekent dat wij allemaal, zoals we hier zitten, als we nu geboren zouden zijn, niet alleen langer leven door een andere gezondheidszorg en gezonder leven, maar ook doordat men kan manipuleren met die stamcellen. Dat gaat op een andere manier dan voorheen, omdat we nu zelfs uit een stukje snot, bij wijze van spreken, met stamcellen kunnen gaan manipuleren. Maar dat levert enorm veel voordelen op, omdat allerlei ziekten en ellende al in een voorstadium kunnen worden opgelost en mensen daardoor gezonder, langer en sterker kunnen blijven leven. Eén van de voordelen, er is nog veel meer. Misschien ook nadelen, maar daar komen we misschien in andere sessies op, want daar gaat het nu niet om. Het gaat hier om de context. We hebben de medische technologie die ons in 2050 enorm veel meer mogelijkheden biedt. Niet alleen door de stamcellen, maar ook doordat we, het is nog een simpele versie met opereren met robots, maar dan kun je zelfs op afstand opereren met robots. In China zit de beste chirurg en die is met 3 robots tegelijkertijd bezig. En in Katzand en in Amsterdam en in Hamburg, daar worden mensen dan geopereerd. En dat gaat nog goed ook. Ongelooflijk, maar het zal waar worden. U kijkt een beetje voorzichtig, maar ik moet u toch zeggen, zorg dat u zo lang leeft, dan zult u het merken. De nanotechnologie, waar we een Nobelprijswinnaar in ons midden hebben, niet letterlijk, maar in ons land, en we zijn nog steeds nationaal georiënteerd, die zal enorme vlucht nemen. Dat betekent ook dat we, zowel in de
ICT, maar ook in de gezondheidszorg. Dus handelingen kunnen verrichten, waardoor we met hele kleine machientjes op allerlei plaatsen in het lichaam kunnen komen om dingen te corrigeren. En we krijgen met nanotechnologie ook beweegbare beeldschermen. We kunnen eigenlijk overal op projecteren met nanotechnologie. Dat is belangrijk dat ik dat zeg, omdat het straks bij het bestuur ook naar voren komt. Gezondheidszorg zal van curatief naar preventief gaan. We zijn, als je even fris kijkt, absurd bezig, want iedereen mag zich zo ziek maken als je maar wil. We mogen onze omgeving zo ongezond maken als je maar wil. En vervolgens pompen we er miljarden in om de ellende daarvan op te lossen. Dat gaat in 2050 niet meer door. Dan worden er eisen gesteld aan mensen van... en dat is niet meer dat een uitzondering dat niet wil. Nee, iedereen wil dat gewoon. De mindset is veranderd en je zorgt gewoon ervoor dat je gezond leeft. En alle voorwaarden daarvoor zijn aanwezig. Dus je kunt dan ook niet alleen gezonder, maar ook veel langer leven. Preventie vervangt het herstel. Nog veel ingrijpender. U ziet er nu als mensen in allerlei staten van ouderdom en jong zijn. Maar we hebben een probleem. Onze mogelijkheden zijn beperkt. De kunstmatige intelligentie, die zal in zijn onbeperkte grenzen, dat is een contradictie zoals u begrijpt, zal een deel van onze taken gaan vervangen. We zijn nu al met robots bezig die zelfdenkend zijn en zelfcorrigerend zijn. En die zullen op allerlei fronten, ons werk vervangen. En ons denken ook gaan vervangen. Dat betekent dat je dus nooit meer een dom mens kunt tegenkomen in de politiek, want je hebt als het ware een robot om te corrigeren. Om maar eventjes een voorbeeld te pakken. De technologie zal zelfs de zorg veranderen. Mensen hebben maar een... Ik weet niet of je dat nog kent, dat kleine Japanse speeltje, de Pokimodo, of hoe heet het ding ook alweer? Ik ben heel slecht, ik had toch geen kleine kinderen. De Tamagotchi, ja. Nou, de Tamagotchi bracht miljoenen mensen tot tranen, terwijl het een stom elektronisch beestje was. Zo weinig hebben mensen nodig om emotioneel geraakt te worden. Maar dit is nog een hele amateuristisch vormgegeven robot. De robots van straks, die zijn zo verleidelijk. Ja, nou, laat ik het even in het net te houden. Maar die zijn zo aantrekkelijk, ja, dat iedereen daar wel mee op de foto wil. En een kopje thee wil drinken en daardoor wel zijn billen door afgeveegd wil zien of meer. Dat gaat veranderen. Dus de robots zullen heel veel taken, en dat is fijn voor hier in Zeeuws-Vlaanderen, want als er dan geen mensen hier komen wonen, hebben die robots die in ieder geval toch nog zorgen dat wij fris en schoon ons bedje ingaan straks. Ze nemen niet alleen werk in de zorg over, maar op allerlei plekken. En dat heeft ook consequenties, want met name, je ziet al de enorme uittocht in het werkgelegenheidsverhaal van de banken. En veel administratieve beroepen, dat zal nog enorm toenemen. Er zullen dus heel veel mensen geen baan meer hebben dan. Dat zal tot onvrede leiden als het niet anders wordt opgelost. Dat is niet van vanavond het onderwerp, maar er zijn oplossingen voor. Dan moeten we bij economie maar een keer uitnodigen, maar dat voert nu te ver. Robots zullen het werk overnemen. Dat heeft consequenties die uiteindelijk positief zullen zijn. Want eindelijk zal die droom van Constant van Babylon, veel vrije tijd, de spelende mens, meer perspectief krijgen. En ook al woon je in Katzand in de winter, de virtuele realiteit zal jouw dagelijks leven kunnen kleuren. Je zult omgeven zijn, als je dat wil, door beelden die bijna niet van echt te onderscheiden zijn. En dat betekent beelden, maar ook geluiden. Zelfs de temperatuur kun je straks regelen met een beeldscherm. Dus dit beeld, wat ver weg is dan is, dat zul je straks gewoon in je eigen omgeving kunnen creëren. En we denken aan beeldschermen, aan hokjes en karretjes. Maar dat is dus niet zo. Beeldschermen kunnen overal zijn. Ik hoef maar zo te doen en ik heb een beeldscherm tegen die tijd. Energie is niet de centrale. Laat staan de kolencentrale. En de windmolen zal ook niet meer zo sterk zijn. Het zal gezon en getijden zijn. De wind heb ik nog even meegenomen. En dat zal overal zijn. Op alle plekken waar je maar functioneel zonnepanelen die in geavanceerde vorm ontwikkeld zullen worden, kunt neerzetten, zullen ze staan. En dat betekent dat ze op een heel natuurlijke manier alle plekken die nu niet praktisch worden toegepast, dan gebruikt kunnen worden. We zien dat we wonen en leven met de natuur. We hebben nu een sterke scheiding. Maar we gaan veel meer met de natuur werken. En de kennis die in de natuur zit, zal ook in ons leven en ons ontwerpen, ons bouwen, een veel grotere rol spelen. Dat zal ook de circulaire economie met zich meebrengen. We zien dan dat we nieuwe vormen van bestuur zullen krijgen. En dat betekent samenvattend, alles en iedereen is altijd digitaal verbonden. En dat is veel sterker dan de Facebook waar Willem het over had. En dan de Twitter die we nu hebben. Het kan zelfs zo zijn dat we alleen maar hoeven te denken aan Jan-Peter Kakenbeek en hij weet al dat ik aan hem denk. Elektronische telepathie. Was het Jan-Peter of niet?
Klopt helemaal. Klopt helemaal. Nou, en dat zonder, nou, met een beetje telepathie toch al, hè. Dus dat betekent, we krijgen elektronische verbindingen, waardoor we eigenlijk zonder tussenkomst van apparatuur elkaar al kunnen communiceren, omdat we in de nanotechnologie ook chips krijgen ingeplant. Ja, het is een heel verhaal, maar het is geen utopie. Ik heet geen Jules Verne, ik heet Nico Oud en ik heb me op trendwatching gebaseerd. Communicatie kan dus gaan via golven. En dat doet hij nu al, want mijn telefoontje is verbonden met dat van mijn vrouw. Ik kan app, golven, onzichtbaar, maar dat gaat nog veel verder. Dat kan dus ook gaan zonder tussenkomst van een apparaat. We kunnen dus altijd en overal communiceren. We kunnen ook altijd overal dingen laten zien. We hebben geen zware beamer meer nodig en een muur waar een schilderij af moet. We kunnen overal op projecteren. Beeld en geluid en alles en overal. De oude bestuursstructuren, krakend en piepend, die zullen verdwijnen. Deze raadsvergadering in het prachtige Belfort, met een mooie tentoonstelling beneden de raadskelder, gaat vooral zien tot 17 februari, die zal verdwijnen. We zullen die vergaderingen niet meer zo meemaken. Stemmen in de oude vorm, dit is echt al oud met een potlood, maar ook in de elektronische vorm, 1 keer per zoveel tijd zal worden afgeschaft, zal niet meer aan de orde zijn. Bewonerscoöperaties krijgen en andere informele, niet door de overheid bepaalde vormen, zullen heel veel taken overnemen die nu nog door de overheid worden gereguleerd. Dat zie je al beginnen, maar dat zal in sterke mate toenemen. 2050 brengt meer dynamiek, meer maatwerk en meer eigen regie. Dat leidt tot veel meer keuzevrijheid, inclusief keuzestress. Het individu zal een grotere rol spelen en tegelijkertijd is daarmee ook het vraagstuk van de solidariteit aan de orde. Ik kom daarop terug, want dat is een belangrijk punt voor bestuur. Solidariteit. Hoe regel je dat in een nog meer geïndividualiseerde samenleving? De overgang naar duurzaamheid is de belangrijkste opgave. Daar zijn we mee begonnen, maar dat gaat in versneld tempo door. En in 2015 is dus het traject wat hier nu staat. Hoe komen we tot solidariteit en duurzaamheid? Dat is vormgegeven. Maar dat is een enorme opgave. We hebben nog 34 jaar de tijd voor, dus dat gaat lukken. De bestuurlijke, politieke, culturele en economische crisis waar we nu in zitten, die zal zeker nog een jaar of 10, 15 voortduren. We zitten in een transformatie, we zitten in een knars- en pieptijdperk. We hebben al heel veel van die knars- en pieptijdperken gehad. Denk aan de beeldenstorm, denk aan de renaissance, denk aan rond het jaar 1000, denk aan het einde van het Romeinse Rijk. Wij zitten in een knars- en pieptijdperk. We zitten aan het einde van een periode. Maar wij gaan sneller dan ooit tevoren gaan we naar een nieuw en ander systeem toe. De globalisering gaat door, maar niet op de manier zoals dat dus nu loopt. We krijgen lage lonenlanden die gaan verdwijnen. De welvaart wordt breder verdeeld. Robots nemen werk over. Economie is circulair. Al die punten noemde ik al. Ik herhaal ze nu nog eventjes. En we krijgen producten en diensten op maat. Dat betekent dat, dat komt onder andere ook door de 3D-printing. Als u dus bestelt, op een knopje drukt, dan kunt u hier in Katzand bij de 3D-printer kunt u gewoon over 3 dagen op maat gemaakte nieuwe laarzen ophalen. Geen enkel probleem. De grote massaproductie zal voor een gedeelte door maatwerk worden vervangen. Dat is 1 voorbeeldje, maar er zijn er veel meer. De digitale technologie, dat is een kernpunt in het hele verhaal van het bestuur straks, die brengt grote veranderingen. We krijgen veel meer interactie, we krijgen robotisering, we krijgen transparantie en dat is essentieel. Niets blijft meer geheim. Nou, misschien een buitenechtelijke relatie nog net, maar dat wordt ook steeds moeilijker. Dus voor de mensen die daar een probleem mee hebben. Maar daar zijn er geen problemen mee voor de mensen, want dan zoek je elkaar op en dat kan allemaal. Maar, mocht je dat al eventueel willen, transparantie betekent ook dat vertrouwen kan worden gewonnen. Dus voor het bestuur enorm belangrijk. Waarom wordt er nu gewantrouwd? Omdat mensen denken, ze zijn stiekem in een achterkamertje dingen aan het regelen. Niet meer aan de orde straks, kan niet meer. De macht van de multinationals neemt door die transparantie ook af. En dat komt mede omdat wij gezamenlijk in 2050... vanuit ons druk geven op de overheid af hebben gedwongen dat die transparantie dus ook aan multinationals wordt opgelegd. En dat betekent dat schijnconstructies, belastingconstructies en dat soort zaken meer zijn niet meer aan de orde. Iedereen weet ook precies hoeveel iedereen verdient. Dat geldt voor een CEO en voor een bankwerker. Dat geldt voor een burgemeester en dat geldt voor een bejaarde met de AOW die ook niet meer zal bestaan. We weten allemaal wat we verdienen. Dat betekent problemen, maar dat betekent ook oplossingen. Dat betekent ook dat de overheid andere taken gaat krijgen. Primair staan veiligheid. En dat betekent niet alleen terrorisme, want tegen die tijd is dat al lang opgelost. Althans in de vorm waar we nu dan heel ontzettend druk om maken. Terwijl het in de jaren 80 veel en veel erger was. Maar dat zijn mensen allemaal vergeten, want de geschiedenis kennen mensen niet.
Dat betekent niet dat het nu niet erg is, maar toen was het veel erger. En mensen denken nu, het is nooit zo erg geweest. Nou, dan zien we verder dat veiligheid vooral de digitale veiligheid zal zijn. Die transparantie, die werkt namelijk twee kanten op. En als overheid zul je dus ook de privacy van je burger in kader van de transparantie moeten gaan waarborgen. En daarnaast zul je in die toenemende individualisering moeten zorgen dat er toch solidariteit is. Dus een enorme opgave. Dat zijn de punten. En de ethiek. De ethiek betekent dus van welke waarden maak je discutabel, stel je ter discussie. In een toenemende individualisering, waarin de segregatie van groepen een rol speelt, iedereen zijn eigen Facebookpagina, zul je zien dat het moeilijk is om elkaar te vinden. Dus de overheid heeft meer dan ooit taak, en dat kan ook omdat de overheid weer vertrouwd wordt, om te zorgen dat die ethiek in de samenleving een plek krijgt. Overheid die voorkomt en bestrijdt alle vormen van criminaliteit. Persoonlijk, dat jij wordt bestolen en ik word bestolen. Economische, dat multinationals geen belasting betalen. En ook de politieke criminaliteit. Oftewel de transparantie en de taak van de overheid maakt dat dictators dus in 2050 niet meer de kans krijgen hun macht te gaan etaleren. Want dictators en economische macht en multinationals gaat vaak samen. Dat betekent dus ook dat dwarsliggers, en dat zijn dus de terroristen en allerlei onaangepaste figuren, die krijgen dus ook geen kans meer in die wereld. Want nu kan iedereen nog ontsnappen via een bus en een trein en dergelijke meer. En moet bij ZAS gecontroleerd worden. Dus helemaal niet meer aan de orde. Dan is een nadeel en een voordeel. Iedereen is altijd overal onder controle. Maar mensen kiezen er dan zelf voor. Wij hebben nu een privacyprobleem. Dat is niet meer aan de orde. Want we voelen ons super veilig. Want alle viezerikken die worden eruit gepakt. De overheid organiseert voorwaarden voor verbinding en afstemming. Verbinding en afstemming, groepen, organisaties, bedrijven. Het is vooral de verbinding. De anderen voeren veel meer uit. Dat betekent dat de dynamiek toeneemt. Nu voert de overheid, blijf daar af, dat doe ik. Mijn ambtenaar wordt daarvoor betaald, die heeft ervoor geleerd. Nee, we krijgen expertise die u heeft, die ik heb, die net zo handig is, of nog handiger dan die ambtenaar, die gaat het uitvoeren. De ambtenaar controleert alleen op ethische en op andere aspecten die wij met elkaar hebben afgesproken. Op solidaire en andere aspecten. Dus we krijgen een andere verhouding burger, ondernemer, overheid. Wetten en regels blijven er. Veel meer dan nu. De EU-crisis is al lang opgelost. De EU is kleiner geworden, namelijk alleen maar de oude EGKS. Maar dat is helemaal niet erg, want er wordt goed samengewerkt met die andere clubs aan het Oostblok. Waar Rusland ook nog weer een beetje op sleeptouw wordt genomen. Want Rusland is helemaal uitgemolken, zoals u weet, door de drank en de ouderdom. En veel internationale regels, die worden dus nog geaccepteerd. En die digitalisering maakt alles transparant. En controle wordt dus veel eenvoudiger, dat zei ik eigenlijk al. En bestaande landsgrenzen die zullen verdwijnen of nemen in belang af. Dus we krijgen veel meer connectie tussen Vlaanderen en Zeeuws-Vlaanderen. De scheiding van de machten blijft. Dus de trias politica als systeem is noodzakelijk. Wetten, uitvoering, controle, dat blijft bestaan. Maar veel bestaande organen verdwijnen. Want die zijn niet meer nodig, omdat het heel veel met controle te maken. Maar als alles transparant is, hoef je niet meer te controleren. Althans, dan is de controle een soort van zelfsprekende zaak. Nu is het onderzoeken. Wat ligt er onder tafel? Wat houdt hij geheim? Sorry. Maar dat is niet meer aan de orde. Het is allemaal transparant. De versnippering van het politieke landschap, waar we nu mee zitten, 81 partijen, dank u wel, daar hebben mensen helemaal een buik van vol. Dat betekent dat de politiek sowieso krijgt een andere rol, die krijgt een hoofdlijnenrol. En dat betekent dat je nog veel meer aparte denkwerelden hebt dan ooit voorheen. Maar de verbinding met de gezamenlijke besluitvorming is helderder geworden en is tot een paar hoofdlijnen teruggebracht die met waarden te maken hebben. Ik ben liberaal-achtig, ik ben sociaal-achtig, ik ben hedonistisch-achtig, ik ben asociaal-achtig. Nou, daar verenig je je dan onder en dat stuurt dan op een bepaald moment dat je door het jaar heen 20 keer kan stemmen, maar dat gebeurt ook helemaal niet met het referendum en met Jan Roos en al die mannen, die trouwens nu in de politiek gaat zitten, doet ook zijn best, moet ook wat doen. Maar we gaan zien dat we eigenlijk door het jaar heen op een natuurlijke manier voortdurend in interactie met elkaar staan. Dus de politiek is niet, die weet gewoon wat de burgers willen en door de transparantie en de communicatie kun je ook er voortdurend het over hebben. En de feiten zijn belangrijker geworden, want de feiten worden steeds systematischer van de non-feiten gescheiden door die transparantie. Nu kan iedereen nog beweren, ik zet een stempel van een krant en dan ben ik echt. Nou, terwijl dan dat gewoon wordt doorgeprikt.
Dat kunnen we ons nu niet geloven, maar het zal wel gebeuren. Grote gemeenten bepalen het beleid op regioniveau. En de deelraden, en die mogen dan misschien nog wel een keertje bij elkaar komen, maar dat hoeft ook veel minder dan vroeger. Die kunnen dan de lijnen in de steden, dorpen en kernen uitvoeren. Maar het zullen ook niet meer gemeenteraden zijn zoals we dat nu hebben. Dat zullen nieuwe ook taskforces zijn, waarin burgers, ondernemers en overheidsdienaren samenwerken. Op gelijkwaardige basis volgens competenties. Er is dus een voortdurende interactie in het publieke domein, waardoor er een levendige structuur ontstaat en niet meer dat afstandelijke gedoe wat we nu hebben. De belangen zijn dan ook heel helder en de uitvoering gebeurt dus samen in co-creatie.